Vreemdelingen en asielbeleid. Een hartelijk welkom aan de minister en de staatssecretaris. En ik geef het woord aan de heer Fritsma van de PVV. Dank u wel, voorzitter. Ja, nadat deze week in Marrakesh dat vreselijke VN-migratiepact is gesteund, wil het kabinet komende maandag ook nog een tweede pact steunen, te weten het VN-vluchtelingenpact. En ook dat zou een enorme blunder zijn, voorzitter. Het betekent meer asielzoekers en ook meer ontwikkelingshulp. Het betekent ook het centraal stellen van het zwaar verouderde vluchtelingenverdrag, waar we juist van af moeten. Want door dat vluchtelingenverdrag kan iedereen die het wil hier in Nederland asiel aanvragen. En dat is nu juist de bron van heel veel ellende. Daarom de volgende motie. De Kamer gehoort de beraadslaging, verzoekt de regering om het VN-vluchtelingenpact niet te ondersteunen en gaat over tot de orde van de dag. En deze motie is mede ingediend door mijn collega Wilders. Wordt de indiening van deze motie in voldoende mate ondersteund? Dat is het geval, dan maakt ze onderdeel uit van de beraadslaging. Er was vanochtend tijdens het debat meer slecht nieuws, voorzitter. Want de staatssecretaris laat het ook gebeuren dat naast de landelijke pilots voor illegale opvang, die op zich natuurlijk al erg genoeg zijn, ook nog gemeentelijke bedbad- en broodvoorzieningen blijven bestaan of zelfs worden gecreëerd. Vandaar de tweede motie. De Kamer gehoort de beraadslaging, verzoekt de regering om het plan van de gemeente Amsterdam om op kosten van de belastingbetaler aan honderden illegalen, waaronder de krakers van We Are Here, 24 uur opvang te bieden, te blokkeren. En gaat over tot de orde van de dag. Wordt de indiening van deze motie in voldoende mate ondersteund? Dat is het geval, dan maakt ze onderdeel uit van de beraadslaging. Tot zover, voorzitter. Dank. Dan is nu het woord aan de heer Jasper van Dijk van de SP. Voorzitter, mijn motie gaat over de circa 400 kinderen die in Nederland geworteld zijn, maar gedreigd worden met uitzetting. Er is steeds meer kennis over de gevolgen van uitzetting. Bijvoorbeeld door de 38 hoogleraren die recent een schadenota hebben opgesteld. En ik wil graag dat de regering die betrekt bij het besluit rond het lot van deze kinderen. De Kamer gehoort de beraadslaging overwegende dat circa 400 kinderen in onzekerheid verkeren over hun verblijf in Nederland, constaterende dat 38 hoogleraren in een schadenota vaststellen dat het uitzetten van gewortelde kinderen onverantwoord is, verzoekt de regering deze schadenota te betrekken bij de beslissing om gewortelde kinderen al dan niet een verblijfsvergunning toe te kennen. En gaat over tot de orde van de dag. De motie is mede ingediend door de heer Van Ooyek. Wordt de indiening van deze motie in voldoende mate ondersteund? Dat is het geval, dan maakt ze onderdeel uit van de beraadslaging. Het woord is aan de heer Azarkan. Heer Azarkan. Voorzitter, dank. En we hadden geen tweede termijn tijdens ons AO, maar ik wilde in ieder geval de staatssecretaris, ik wilde beide bewindslieden bedanken voor de beantwoording. Ik heb twee moties en die gaan erover dat ik niet tevreden ben met de inspanning vanuit de staatssecretaris, ook voor de kinderen die onzekerheid te verblijven. Vandaar de volgende motie. De Kamer gehoort de beraadslaging. Constateren dat vrijwel geen enkel beroep dat een kind doet op de kinderpardonregeling wordt toegewezen, ondanks dat zij langer dan 5 jaar in Nederland zijn geworteld. Constateren dat deze kinderen worden afgewezen door het zogenaamde meewerkcriterium, waarbij onvoldoende zijn gedaan aan aftrek. Van mening dat onze samenleving is gebouwd op naastenliefde, medemenselijkheid en solidariteit. Constateren dat het bijna kerst is. Van mening dat juist in de kerstperiode de principes van naastenliefde, medemenselijkheid en solidariteit nog meer tot uitdrukking zouden moeten komen dan door het jaar heen. Van mening dat daarom terecht gepleit wordt voor een uitzetstop van 400 in Nederland geworden migrantenkinderen, verzoekt de regering om een oplossing te realiseren zodanig dat deze 400 gewortelde kinderen eindelijk een toekomst krijgen in onze samenleving en gaat over tot de orde van de dag.
Wordt de indiening van deze motie in voldoende mate ondersteund? Dat is het geval, dan maakt ze onderdeel uit van beraadslaging. Nou, en de andere volgende is wat korter, voorzitter. De Kamer hoort de beraadslaging, verzoekt de staatssecretaris geen kinderen uit te zetten naar onveilige landen en gaat over tot de orde van de dag. Wordt de indiening van deze motie in voldoende mate ondersteund? Dat is het geval, dan maakt ze onderdeel uit van de beraadslaging. Dank aan de heer Azarkan en ik schors voor enkele ogenblikken. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. Ik zou willen vragen of de mensen op de publieke tribune ietsje zachter willen doen zijn. Het woord is aan de minister. Dank mevrouw de voorzitter. Ik ga over motie 1 van de heer Fritsma. Nou, we zijn uitvoerig, is er in de brief, zijn de beweegredenen van het kabinet uiteengezet. Vanochtend hebben we ook de gelegenheid gehad om in debat te treden met de Kamerleden. Het GCR is in overeenstemming met het Nederlands geïntegreerd migratiebeleid. Het richt zich voor met name om de kwalitatieve opvang in de regio. Het is een integrale aanpak en het biedt perspectief. En het vraagt niet direct om additionele OS-gelden. Daar gaat het kabinet eigenstandig over. Ik ontraad deze motie. Motie 1 wordt ontraden. De staatssecretaris. Ja, voorzitter, dank u wel. Motie 2 van de heer Fritsma over 24-uursopvang Amsterdam. Ik heb vanochtend in het AO reeds uitgelegd dat voor ons maatgevend is dat het past binnen de afspraken die we hebben gemaakt over de landelijke vreemdelingenvoorziening. Dat gesprek begint pas met Amsterdam. Deze tekst is wel heel erg kort door de bocht. Ik denk dat we eruit komen dat het gewoon binnen het vastgestelde bestuursafspraak kan. En om die reden ontraad ik de motie. Motie 3. Over de schadenota. Het gaat over
In de overweging over 400 kinderen in onzekerheid. Ik heb in het AO vanochtend reeds uitgelegd dat wat voor deze kinderen aan de hand is, dat zij al lang hebben, althans hun ouders al lang te horen hebben gekregen dat een verblijfsvergunning er niet in zit. Dus er is ook geen beslissing meer aan de orde om al dan niet een verblijfsvergunning toe te kennen. En alleen al om die reden, maar ook om reden van alle andere argumenten die ik vanochtend heb aangegeven in het AO, ontraad ik die motie. Motie 4 gaat over hetzelfde onderwerp, ook over het kinderpardon. En ik heb vanochtend, net als bij de vorige motie, de redenen aangegeven waarom het kabinet deze motie ontraadt. Omdat zo'n pardon niet een oplossing is die uitzicht biedt, want het levert ook weer nieuwe groepen mensen op die dan gaan wachten op het volgende pardon. En deze mensen hebben al sinds jaren en dag te horen hebben gekregen dat een rechtmatig verblijf in Nederland er niet in zit. Tot slot motie 5 van de heer Azarkan. Geen kinderen uit te zetten naar onveilige landen. Kijk, als een land onveilig is, dan zou je recht hebben op asielbescherming hier. En dat wordt al getoetst. Op het moment dat dat niet ingewilligd wordt, dan is er dus ook geen reden meer om niet uit te zetten naar het land van herkomst. En om die reden ontraad ik de motie. Dank u wel. Dank. Ik dank de beide bewindspersonen voor hun beantwoording. Heeft de heer Van Dijk nog een vraag? Even voor alle helderheid, voorzitter. Die laatste motie, is dat nou onderdeel van het beleid? Of bent u het niet eens met de strekking van de motie? Ja, deze motie is gewoon veel te algemeen. Maar als de situatie in een land van herkomst onveilig is voor betrokkenen, dan wordt dat getoetst in de asielprocedure. En dan is daar wordt vastgesteld of dan asielbescherming in Nederland gegeven wordt of niet. Voor iedereen die uitgezet wordt, is al eerder de beslissing gemaakt dat terugkeer naar het land van herkomst geboden is. En deze motie vraagt iets anders, eigenlijk ook om geen kinderen uit te zetten. En om die reden ontraad ik de motie. Ja. Dank. Ik dank de beide bewindspersonen voor hun beantwoording. En schors de vergadering tot 3:50 en dan zal er over deze moties die zojuist zijn ingediend gestemd worden. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst.
De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst.
De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst.
De vergadering van de Tweede Kamer is op dit moment geschorst. Ik heropen de vergadering. Aan de orde zijn de stemmingen en ik geef eerst het woord aan de heer Fritsma. Dank, voorzitter. Ik wil graag de motie op.